Bert Luumstra van Sehuizum is geregeld te vinden op de N358 tussen Boetenpost en de aansluiting met de A-Zoon. Een dik dat per dag 8000 auto's en trekkers doorheen rijden. Druk dus en soms gevaarlijk. Vooral in de bochten bij Sehuizum, dan haast er nog een onoverzichtelijke bocht en dan zit er een vluchtheuvel in. Nou, dan komt er een auto aan en die denkt van wij gaan krijg voor de bocht even inhalen. Ja, en dan één keer staan ze voor de vluchtheuvel. Ja, dan haast die net bekend is, die weet dat net. Zo, dat kan wel eens een gevaarlijke situatie opleveren. En daarom hingen er van Joertal 6 camera's op dit traject van 13 kilometer. Ze kan de provincie erachter komen hoeveel trekkers er nog rijden en hoeker effect dat had op automobilisten. Die ergeren hadden soms onder stadig rijdende trekkerchauffeurs die het zelf likwijls beziekje de auto's vrij baan te jaan. Wij houden op dit traject de rekening mee vooral om spitsuren wat te vermijden. Wij hebben klanten aan deze dik zitten. Nou, dan proberen we toch het kuilen zo vol mogelijk boeten de spits te plannen. Dat het overwegverkeer zo weinig mogelijk hinder van ons had. Mogelijk blijkt uit het cameraonderzoek dat er passeerstroken komen mat op de Frieske dieken. Een optie die al eerder voorgesteld is en die bij het Sehuizum en Leeuwenbedrijf hartelijk ontvangen worden zal. Nou, ik denk mooie lange passeerstroken waar de trekker op kan en mooi rustig terug kan rijden en het overige verkeer ik. Maar wel goed breed. En dat beide geen hinder van hadden, want dit is gewoon een snelle wei. Nou, en als je gewoon brede passeerstroken haast, kunnen wij daar mooi op rijden en mooi terugrijden.